Ik denk dat ik nooit meer ga trouwen. Want ik zeg altijd de verkeerde dingen, schijnt. Ik doe altijd de verkeerde dingen, schijnt. Laatst had ik met een vriendin afgesproken en rond 8 uur. Wat denk je? Ik kom 9 uur aan. Is ze nog niet klaar? En als ik ergens een hekel aan heb, is het wachten. He, want ik ben namelijk wel eerder klaar. He, want vrouwen zitten altijd weer te tutten voor de spiegel. He, moet het haar lekker los of toch in een knotje? He, lijnt om de lippen, geen lijnt om de lippen. He, ik wil weg. Dus op een gegeven moment, ik loop weg, want ik heb echt geen zin meer om te wachten. En ineens hoor ik achter me, Ben, wacht even. Staat ze weer voor de spiegel? Ze zegt, Ben, wacht, ik ga even een andere jurk aantrekken. Ik zeg, hoezo, je ziet er prachtig uit in die jurk. Ben, als ik zeg dat ik een andere jurk ga aantrekken, ga ik een andere jurk aantrekken. Deze jurk maakt me dik. Ik zeg, die jurk maak je helemaal niet dik. Die vetkwabben, die maken je dik. Het was een geintje. Nou ja, sindsdien heb ik haar nooit meer gezien.